welkom bij Gennep Nieuws, een live verslaggeving van de optocht, de carnavalsoptocht in Gennep. Wij zijn Steven en Lineke. Wij wensen jullie veel kijkplezier. Het weer moeten we nog even overtuigen, maar dat moeten we gewoon met z'n allen doen. Die wolken gaan wel weg. Nu hebben we nu nog een beetje regen. Dat maakt helemaal niet uit. We denken gewoon dat het confetti is. Het is confetti. Ja. Het is confetti. Maar... Het is natte confetti. En we zijn blij dat er weer een optocht is. Een Zo is echte, dat. grote Gennepse optocht. Precies. Er zijn heel veel deelnemers. Ook ik rond de 80 geloof ik. Wow, dat zijn als ik veel. loopgroepen en wagens alles bij elkaar optel. Dus het belooft een leuke middag te worden. En misschien is het ook alvast handig als we het Bombakkers feliciteren. Ja. Want die bestaan 77 jaar. Dit jaar. En ze hebben de Genapja gekregen dit jaar. Ja, dat is een beeldje wat er uitgereikt wordt. En, voor bijzondere verdiensten voor de Gennepse gemeenschap. En nou Bombakkers, hartelijk gefeliciteerd. En dan kijk eens even achterom, hoe ver zijn we? Daar komt de brandweer al aan. Die opent altijd de optocht. Ik zie al rook. Maar haast hebben ze niet. Er is geen spoed bij. Veel plezier met kijken. De jeugd die mag de flyers uitdelen van de volgorde. Traditiegetrouw horen wij daar al de Gennepse Harmonie, Unitas en Fidelitas. En ze hebben een aantal jubilaars dit jaar. Tjeu Simons is er al 60 jaar bij. Die is er al 60 jaar bij. En Karen Keisler, als ik het goed uitspreek, die is al 25 jaar aanwezig bij het gezelschap. Dan hebben ze al heel wat noten op hun zang gehad, denk ik. Unitas en Fidelitas zijn ook eigenlijk ieder jaar van de partij bij de optocht. Ook ieder jaar hebben ze een nieuwjaarsconcert. Ik kan me bijna niet voorstellen dat ze zijn uitgekeken op de Milsbeek. Nog een mooi plesje. Het is het Boscafé Merlijn. Van de strandjutters. We zien toch ook al verschillende jaren van de partij. En deze keer zelfs hydrauliek op de wagen, hartstikke mooi. Het gaat natuurlijk over de toren die verdwijnt uit het beeld.
Ja, en hier is de volgende wagen. Met postulavond zien wij in hogere sferen. Carnavalsclub Gennekwats. Voor de 11e keer. Dat is het jubileum, hè? Dat is ook een jubileum. daar hebben we Prins Hoender. Prins Hoender. En die hebben natuurlijk... Ja, kom maar. En bent u Prins Hoender? Ik ben Prins Hoender, ja zeker. En jullie hebben een jubileum? Ja, ik ben de jubileumprins, 1 keer 11. Dus ik ben Tom Poes Prins Hoender 2023, ja. Nou, gefeliciteerd dan. Hoe is het bij jullie? Is het gezellig? Het is hier wel gezellig, maar als jullie voorbij komen wordt het wel een stuk gezelliger. Ja, als alles wat gay is helemaal... We zijn helemaal gay vandaag. En ik heb er zoveel zin in. Het is net begonnen, maar het wordt één groot feest. Ja, heel veel plezier bij de rest van de tocht. Doei! En daar wordt een rondje gedraaid, een mooi rondje. We draaien al 22 jaar met. Het is het thema van de kermis. Want de kermis gaat her en der verdwijnen, schijnt zo te zijn. Ja, zeker. In Heijen gaat die verdwijnen, dat is in ieder geval al zeker. Ja, maar volgens mij maakt het niet uit, want ze maken zelf kermis. Ja, dan moeten ze gewoon zelf kermis maken. Ze zien er wel heel mooi uit. En daar heb je hele mooie kostuums in de carnavalskleuren. En het zijn allemaal ballonnen. Het zijn mooie ballonnen. Het virus het ons weer te pakken. Dat is het. Ah, Ja, ik snap juist. Kijk eens, een beetje vaste Novus virus voor in de tuin voor volgend jaar. Wat zijn het? Zaadjes, bloemzaadjes. Ja, die gaan we even zaaien. Ja. Zeker, hè? Ja. En volgend jaar groen, geel en rood. Of andersom. Andersom is ook goed. Gaan we doen. Zaadjes. En dan hebben we de jeugdraad van de Wortelpin. Lindy de Nurste. Lindy de Nurste, ja. Lindy de Nurste van de Wortelpinnen. En als het goed is, staan Boas en Jara, de Krummelprins en Krummelprinses er ook bij. Even kijken of we die
zo kunnen vinden. En de wortelpinnen komen natuurlijk uit Heijen. We hebben er dan nog veel zin in, dat kunnen we wel zien. En die hebben maandag toen ook nog een optocht. En die hebben ook nog een jeugdburenbruiloft op dinsdag. Ja, ik zie ze. Ja, ik zie daar Prins Boas en Prins Yara. En bovenop staat Lindy dan natuurlijk, hè. Ergens ertussen. Of staat ze beneden? Achter de Prinsenwagen uit Heijen komt iets merkwaardigs aangelopen. Is die niet een beetje verdwaald? De kerstman. Maak van alle dag een vredige kersttiet. Ho, ho, ho. Je ziet er achter al in beeld, Schuttershof maakt schik. Dat ziet er echt wel prachtig uit. Ook wederom, het gaat over de kermis. Ik hoop dat we dadelijk een beter beeld ervan krijgen, want het beweegt en het zijn bots uit. Het ziet er echt prachtig uit. Met een kassa erbij kunnen we de kaartjes gaan halen voor de kermis. Veel mensen langs de kant. Ook steeds meer mensen die verkleed zijn. Dat is wel mooi om te zien. Alvast een foto van Prins Albert en Prins Hoender. In Heijen komen wij van een kalme kermis thuis. Mooi gemaakt. Botsauto's met lampjes. En de groep is ook mooi verkleed. Ook natuurlijk in de traditionele carnavalskleuren. Rood, geel en groen. Wel slim om ook een paraplu nog mee te nemen. Heel goed idee. Daar komen een paar mooie dames aan. 3 mooie ijskoninginnen of prinsessen. IJskoninginnen, ja. Zal ik eens vragen wat er op het bordje staat? Nee, misschien wel leuk. Kijken. Mag ik eens even vragen wat er op het bordje staat? Wat staat er op het bordje? De ijskoninginnen zien gek op hun vorst. Kijk maar eens. Kijk maar eens. Maarten was een beetje boos dat we er nou pas mee kwamen. Ja, en de 3 vorsten. Ja. 3 vorsten? Ja, dat hoort natuurlijk bij een Raad van 11 hoort een vorst. Dus daar zijn ze een beetje gek op. Maar Maarten heeft een beetje pech, want die is al weg. Hij heeft veel plezier. Oh, wat is snoepjes.
Wat een snoepjes! Wat een mooie. Het kermisspektakel. Spektakel! Toch ook weer iets met de kermis, maar vooral met spekjes. Hallo! Wat ben jij een mooi snoepje! Kom eens eventjes. Snoepje van me. Oh toch? Dit bent een mooi snoepje. Ja. Leuk. Ja. Hoeveelste keer is dit dat je meedoet? Tweede keer. Ja, nee. 1 keer in Heijen en dit is de eerste keer in Gennep. Ja, maar dat is dan toch ook de tweede keer? Maakt niet uit waar je bent. Ja, dat is waar. Nee. Veel plezier. Ja. Doei doei. Uitgemolken tot op het bot. Mooie groep, mooi gesminkt. Ik heb het nummer niet kunnen zien, maar volgens mij is dit Dia de los Muertos, oftewel de dag van de doden. Ja, dat zijn ze zeker. En leuk hè, die paraplu's. Ja. We hebben ze vandaag niet veel aan, maar het is toch gestopt met regenen. Dus dat komt goed. Ik sta nog steeds te zwaaien, maar dat helpt niet. Dus waarschijnlijk is het morgen weer hetzelfde lied. Je bent er zo voor een vriend dat je mij niet ziet. Want ik sta hier nog steeds. Kijk, en daar komt een edeling aan. Ik wil zwemmen. Ja, waar zou ze in willen zwemmen? In de Mijn moeder zei nog, doe het nou niet, maar ik deed het toch. Bacardi Lemon gaat het natuurlijk over. Ik denk dat daar wat getoverd gaat worden in een grote ketel. De bries is niet meer te houden, daarom gaan we onze eigen drank brouwen. Op de valreep. Op de valreep gaan ze een drankje brouwen in een grote ketel. Een mooie groep met Heijen weer. Te koop aangeboden tijdelijke sporthal. Via Marktplaats wordt de tijdelijke sporthal aangeboden. Ja, nieuwprijs 1,9 miljoen. Ja, Voor een habbekrats. ja, want de volleybalclub stopt met de eredivisie, dus dan is de sporthal misschien wel voor niks. Nou, nee, die gebruiken we wel. Toch? Genoeg te sporten. Hier zijn de klutjes. Wij duiken naar Boyenpries. Een schatkist en een octopus. De duikers. Ja, het ziet er prachtig uit, zeg. En mooi op de rug. De zuurstofflessen op de rug. Kwak, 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 kwak. Carnaval vier je niet in je eentje. En zo is het. Eentje voor de afwas. En daar hebben we ook Prins Albert en zijn gevolg van de wortelpin. En de dansvriendjes, Livia en Jim, staan ook achterop te swingen.
Hans Klok is aangekomen. Kom eens even, ja. Ja, we gaan kijken naar Hans Klok. Ministerie. Nog een keertje. Mevrouw, Ja. ik ben Hans Klok, dit is mijn liefstallige assistent. Mevrouw, mag ik even verzoeken mee te komen? Kom erbij, kom. Spektakel. Easy Toys. Ik meen dat iemand te herkennen. Kijk, dat is de Oude Garde. Dit zijn de Oude Garde. Die kennen we. Hallo. Jullie zien het goed gebed. Ja, zeker. Zeker weten. Aardappel, hè? En nog even volhouden. Jullie hebben alweer bijna een jubileum, hè? Ja, volgend jaar. 44. Groot feest. Iedereen uitgenodigd? Ja, we moeten nog beginnen met de organisatie. Dus dat komt wel goed. Ja, dat wel goed. Veel plezier. Dankjewel. Die zien in ieder geval goed gemutst. Ja, zeker. Na de goed gemutste groep, de Oude Garde, komen de waggelaars eraan. Prins Jan de vijfde. Ja, het is alweer de vijfde Jan. De vijfde Jan. Ja. Janne hebben we al 4 gehad, maar dit is... Dit is de Jan die uit de Gennepse Looi komt. De Looi, hè? De Looi. zeker. De Gennepse Hei, de Looi. Hij had wat met aardbeien en met caravans, geloof ik. Ja, al 50 jaar in de aardbeien. Met zijn prinses Marianne natuurlijk. En een kleine camping. Juist. Ja, Prins Jan en prinses Marianne. Van de waggelaars. Star Service SB. Ja, de party squad. Over de rode loper. Daar gaan ze dan, over de rode loper. Steven, wil je ook even over de rode loper? Ik ga ook even over de auto. Ja, Steven gaat ook even over de rode loper. Woehoe!
is toch niet voor iedereen, merk ik. Ik mocht er niet over. Mocht je niet over de Ik rode mocht lopen? niet over de rode lopen. Nou ja, star quality of niet, hè? Hakuna Matata. Halleluja, zingen wij voor onze lieve Heer. Wij mogen weer vastelovend vieren, niet daarboven te geloven. Dat is natuurlijk het clubje van oud-prins Stef en prinses Dianta van 2018, als ik me niet vergis. Je luchtopschrift, onze elders waren niet voor het zingen de kerk uit. Ja, wij moeten door met carnaval. Olé, Olé! olé, de matador. Dat weet geen mens. Weet jij het? Ik weet het niet. Ik zal het wel willen weten. Als iemand zo dol als een stier, wij moeten door. Matador, sorry. Alweer een stier. Alweer een stier. 2 stieren achter elkaar, dat is toevallig. Toevallig. Bombakkersland. Volgens mij staat carnavalsclub de Losbollen. Ik hoop dat ik het goed zeg. Ja, de Losbollen. En daar zit een heleboel werk in die wagen, dat zie ik wel. Het ziet er prachtig uit. Ja, dan gaat daar de kanon weer. Kijken of we hem op beeld krijgen. Confetti kanon. Oh, ik denk dat we hem net missen. Ja! Plaatselijke sneeuwbui. Een skelter. Met een jonge carnavalsvierder erop. Kan het boek helaas nog niet lezen. Ondanks hoge gasprijs lopen wij weer warmpjes bij. En weg was hij alweer. We maken er een samen knalfeest van. Prins Max. En je
eerder voor je. Kijk, Prinses Indy en Prins Max. Prins Max is al de 57e prins van de Waldkrekels. Komen natuurlijk uit het Ven. En hij had hij niet iets met boontjes doppen of ertjes of zoiets? Volgens mij is Prins Max gewoon altijd in de bonen. Altijd in de bonen of op hele grote landbouwvoertuigen volgens mij. Ja, daar heeft hij ook wel wat met. Maar dat is in ieder geval zeker een van de nabuurs. Muziek maken. De crew van Max Verstappen komt eraan. Of het gaat over Prins Max, dat weet ik niet zeker. Ja, dat weet ik ook niet. Ik denk Max Verstappen, maar dat kan ook de andere Max zijn. Ja. Die doet natuurlijk de pitstop. Het is klaar, en zo. Max wereldkampioen voor dit jaar. Precies. En dan verschijnt intussen dieren op stal met Prins Max de Nurste. in de Vensekerk naar het discobal. Het Precies. gaat natuurlijk over de herbeschikking van de voormalige kerk in het Ven. Ja, daar heeft ook nog wel een beetje tijd, gaat er een hoop tijd overheen. Daar niet? gaat veel meer tijd kosten dan we dachten. Maar ja, ik zeg al, maar je kunt het beter 1 keer goed doen als 3 keer half. Ja, ik denk wel dat het mooi is om daar in zo'n kerk, om daar mooie feesten te kunnen geven en activiteiten te organiseren. Hij vierde carnaval als een kip zonder kop. Ik wou net zeggen, wat een heerlijke 70's hier. Ik word er gewoon helemaal vrolijk van. Altijd van huis. Carnavalsclub nooit thuis. Ik zie ervan als je altijd van huis bent. Ja, dan ben je automatisch nooit thuis. Woningbouw door het stikstofbeleid in de ban. Dat is een hot item natuurlijk. Wij trekken ons eigen plan. Ja, dan ben je vrij. Dan gaan we weer een keertje met vakantie. En Engeland, dat is ideaal voor mij. Je pakt je koffer en je stapt dan in het vliegtuig. En je vliegt richting de Middellandse Zee. Want daar ligt een heerlijk zonneblad in Spanje. Je neemt alleen je handdoek en je zwembelt mee. Olé, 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 olé. In Spanje, in Spanje.
Als ik me niet vergis zijn dit de Het ziet er ook Nijmegen. echt prachtig uit dit jaar. Mooi kleurrijk. Altijd leuk dat er zoveel kinderen meedoen. En veel jonge aanwas zie ik. Oh, dat ziet er mooi uit. De vele gezichten van Gennep. Ja, wat is nu het echte gezicht? Zullen ze ook een ware gezicht hebben? Vele gezichten. Ja, wie kent het ware gezicht van Gennep? Een beetje vastelavond vieren kent het ware gezicht van Gennep. Ja, dat denk ik ook wel. Alcohol trekt ons door de Pabo heen, durf jij te gooien met de dobbelsteen. Als je 1 gooit, met de touwtjes springen, 2 ochtendgymnastiek, 3 hinkelen, 4 Limbo dansen, 5 kegels omgooien en 6 polonaise. Wie durft hem te dobbelen? Wie durft er te dobbelen? Ik ga je even dobbelen. Ja, Steven gaat even dobbelen. Ja. En het is nummer 6. Polonaise. Daar gaat hij. De Polonaise is gedobbeld. Shottik, die zijn er toch ook al verschillende jaren bij en het is allemaal erg kleurrijk dit jaar. Het ziet er echt zo heerlijk. Mooi, alle kleuren van de regenboog, uit. steeds meer van die kleintjes erbij. Erg leuk. Deze groep wordt ook steeds meer kinderen bij, hè? De Niersotters. Ja, volgens mij zijn dit de Niersotters uit Ottersum. Met Prins Melk de Eerste. Die zit op het Metermeer en die voetbal natuurlijk ook in het Ottersumse. Hij is het kleine broertje van Nicolai. En ja, en de zoon van Mickey en Lieke Pauwels heb ik hier staan. Stiekem afgekeken op mijn blaadje. Wat ze zo mooi in Ottersum doen, hè? Hey, Steven, in Ottersum. Daar doen ze ook een kinderoptocht, een kinderoptocht. En dat doen ze met fietsen en met skelters. Ja, en wat ook leuk is, dat de mascottes afgelopen week samen met de kinderen, gisteren zelfs, fietsen en karren versierd hebben. Op school op de brink. Heerlijk. Ja, leuk. En dat is allemaal te zien in de optocht in Ottersum. Ja. Maar ja, in Ottersum hebben ze ook een straatoptocht. In alle tuinen en straten is het dan versierd. Hebben we daar Prins Thijs? Prins Thijs de tweede. En is prinses Anna er ook bij? Is prinses Anna erbij? Ik kan het niet zien, maar ongetwijfeld. Ik kan het niet zien, maar als het goed is het prins Anna een dikke buik. Want die is zwanger van hun eerste kindje. Dat wordt dan ja, een jong prins of prinsesje. Ja. Eén ding is zeker, carnavalkrietsen met de paplepel ingegoten. Of hij. Hij of zij, ja.
wel mooi wat hydrauliek op de wagen. Dat ziet er toch altijd gelikt uit. Chambreren kun je leren. Ah. Ik was al aan het kijken. Waar gaat het nu allemaal over? Het gaat van ergens. Ja, het geld staat op een bank. Okkengroep uit het vet, als ik me niet vergis. Even allemaal op de foto. Zijn samen wel heel wat geld waard zo, hè? Ik denk het wel. Al die dollars. Nou, de boer, de vrouw, Kijk, die zien van de de kaart. heer, de heer en de boer en de vrouw. Die zien allemaal van de kaart. Ja, 4 dagen. 4 dagen. 4 dagen van de kaart. Mooi kaartspel. Ze hebben ook een slimme manier gevonden om hun biertjes mee te nemen. Ze hebben een gordel op waar de flesjes precies in passen. Ik weet niet of het te zien was op... De biergordel. Ik weet niet of het te zien was op tv, maar ik heb het gezien. Rutte, wat is op plan? Want zelfs de koeien worden er dol van. Ja, dat thema snappen we natuurlijk wel. Het thema snappen we natuurlijk wel. Alle stikstofregels. Hoe zit het nou en wat moeten we nou? Er zit alweer een heleboel werk in, hè, in de wagen. Ja, er zitten ook lampjes in, dus die zullen echt nog wel naar de lichtjesoptocht in Boxmeer gaan. Ongetwijfeld. Ja. Even op de foto, alle koeien en varkentjes. Helemaal weer door. En het zusnol, wij houden van lekkernijen. Oh, wij ook wel. Dankjewel. Oh, mooi. Je ziet eruit om op te vreten. Ja, wij zijn snollen en we houden van lekkernijen. Wat een snoepjes hè, om op te eten. Dat zijn, hoe heet het nou alweer allemaal? Spiegeltje aan de wand, is het Ja. mooiste van het Gennepse land. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 dwergen. Ja, 7 dwergen en een sneeuwwitje. Is de prins al in zicht? Iemand moet er wakker gaan kussen natuurlijk. Ja, ik zie de stiefmoeder er ook bij staan. Ik denk dat een van de prinsen, er zijn er zat. Er zijn prinsen zat, maar Die kun- iemand, één van die prinsen zal er wakker moeten kussen. Ja, daar is er toch wel eentje bij. En met z'n tweeën helemaal in de nopjes. Helemaal in de nopjes. Een nopje hier, een nopje daar, een nopje op je jurk. En een shelleboom erbij. Dat is dat instrument waar ze mee op de grond kunnen slaan.
Dan komt rijden een kantine. Net niks is dat, hè? Of altijd wat? Carnavalsvereniging net niks. Uit Ottersum. Ah, die zijn voor de derde helft, zeg je dan altijd. Niet de derde. Ja. De eerste helft, de tweede helft en de derde helft. Er zijn er meer die voor de derde helft zijn, volgens mij. Zo is dat. Een groepje voor het perfecte plaatje. Daarachter natuurlijk in het goud komt er ook alweer wat glitterends en schitterends aan. Maar ik ben wel benieuwd naar dat perfecte plaatje. Volgens mij zijn dat de ouders van de jeugdprins. Van de jeugdprins. Van prins Thijs van de Colorado-kevers. Ah, dit is een mooi pleutje. Antoine, kom eens. Dat moet gezegd. Dat is een mooi pleutje. Ja, draai even op. Dat gaat het hem, hè? Het mooie plaatje, hè? Het mooie plaatje. Het perfecte plaatje. Een perfect plaatje. Plaatje, hè? Ja, ja. Ik had jou ook herkend als vader van. Ja, van de jeugdprins, hè? Ja, jubileum jeugdprins. Trots of niet? Ja, absoluut. Ja. Maar ondanks dat, wij moesten eigenlijk met de jeugdprins maar ja, wij zien altijd erbij dus. Konden niet laten. We konden niet laten, dus we zien we gewoon met een eigen maatje op pad. En gelijk hadden we. Ja, zo moet het, hè. Gewoon een eigen ding doen, vooral een eigen blijven. Vind ik ook. Succes. Veel plezier en ik heb een... Combineren. Ja. Flips! Even droog wapperen. Oeps, overbelicht. Steekpenningen. Steekpenningen. Ja, Wat had je nou? Ik heb een steekpenning voor je. En dan moet je wel op ons stemmen. Ik heb nog 33 jaar ons best gedaan. Al 33 jaar slingeren wij door de noppen. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Een jubileum. Ja. 3 keer. Zeker. We proberen nog wat stemmen te winnen met de steekpenningen. 3 keer 11. Ja, dat komt helemaal goed. 3 keer 11. We hebben ooit al meegedaan met 2 keer 11. Maar 3 keer 11, dat is eigenlijk toch wel iets wat we eigenlijk nog altijd wilden horen. En dat is nou toch wel gelukt. Ja, en nou 4 keer 11. 4 keer 11, ja dat duurt nog ergens hè. Dan zien we elkaar weer. Ja, daar hou je aan. Ja. Doei doei, veel plezier. Hoesekkes. Daar heb je de carnavalsvereniging Hoesekkes. De club komt uit Ottersum. Een hele mooie wagen. Als ik zie hoe dat allemaal beweegt, ben ik nieuwsgierig hoe ze het gemaakt hebben. Wat hebben ze er eigenlijk op staan op de wagen naast die mooie supersonische olifant?
financiële crisis nabij. Wij verdelen op OnlyFans wat wij. OnlyFans. Wij verdienen op OnlyFans wat wij. Wil je iets zeggen? Volgens mij wil deze meneer nog wat kwijt. Ja, hey, wat een prachtige praal na al die jaren weer. Ik heb hier een vriend van mij bij, die wil ook nog wat even kwijt. Ja, dit is wel een van de leukste optochten van de regio en mooi dat het er door kan gaan. Het is geweldig, het is geweldig. Iemand vraagt er weer een mening. Nou, wel hoor, wij vragen best wel om je mening. Het is echt een steampunk wagen, hè? Die olifant is een steampunk olifant. Ja. Wij krijgen hier kusjes toegeworpen. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat er allemaal op staat. Slappe bank, we hebben samen een mooie bank, we hebben samen een mooie... En hier een slappe bank, een reserveband, maar vooral een mooie band. En een flamingo-band. Ja, mooi. Een heleboel kleine kinderen. Allemaal dieren. Een krokodil en een leeuw en een beer. En een paar mooie prinsessen volgens mij. Nog niet stappen. Gratis aan de kassa. Alweer een winnaar. Alweer een winnaar. Het is natuurlijk wel lekker al die popcorn. Ik krijg er zin in. Alweer een winnaar. Het gaat ook weer over de kermis. De kermissen die langzaamaan verdwijnen. Maar ze vermaken zich wel. Ik had op Facebook al een paar foto's gezien. Dat ze met die hoeden bezig waren. Het ziet er echt heel leuk uit. Ja, het is gewoon echte popcorn wat erop zit, hè? Echte popcorn, ja. Alweer een winnaar. Now stop. Alweer een winnaar. Het is een draaihol voor de turbo-aandrijving. Blijven zitten tijdens het draaien. Ladies and gentlemen, the show is about to begin. De spinning booster en een rupsgat. En dat is nog een mooi gemaakt, hoor. U kunt nog instappen aan uw kaartjes aan de kassa.
Blijven zitten tijdens het draaien. Erg mooi gemaakt. Blijven zitten tijdens het draaien. Blijven zitten tijdens het draaien. En hier zijn natuurlijk de prijsjes te winnen. Turbo aandrijven. Stappen jullie wel de super. En je kunt nog instappen. en jongens, eentjes vissen zit er ook nog tussen. Oh, wij schaaf te gek. Echt wel heftig hoor. Now it's time. Kijk, eentjes vissen. Alweer een winnaar. Hij heeft bijna een eentje gevangen. En door. U kunt nog instappen naar de kaartjes aan de kassa. Rat in de val, carnaval. Ja, carnaval. Die zitten als ratten in de val. Ja, daar sta je. Oh, daar is er een ontsnapt. Dames en heren, we zijn nu live getuigen van een ontsnapping van een rat uit de carnaval. Van de oldies. Kan dat wel? Kunnen we terugstoppen? Zal hij zelf teruggaan? Gaat dat goed komen? Oh, gelukkig, hij gaat zelf weer in de val. Van lockdown naar carnavalsclown. En daar moet ook gedronken worden. Een mooie kleurrijke pakken. Die zien er ook wel heel mooi uit. Hey. Daar moet op gedronken worden. Ja, er moet zeker op gedronken worden. Zeker. Zo'n mooie carnavalswagen, dat kan er niet anders. Zo met plezier, smaak nog vandaag. Zeker weten. Ja, dacht ik ook. Bijna vastgeval. Bijna. We hebben plezier gemaakt. Jullie ook, hè? Dankjewel. Ik zeg allemaal een fijne carnaval. Rijswald zonder toren is een uitzucht verloren. Martin Spielerweg in Duitsland. Wat een stickertje voor jullie, 7 op dit sticker. Van onze carnavalsgroep. Oh, voor jullie. Dankjewel. Wat een lekker op de borst. Zo. Dankjewel voor de sticker. Ja, ik wil ook wel een We sticker. hebben er genoeg, hè? We hebben er 2000. Kom nog eentje. Even kijken. Dankjewel. Dit is de carnaval door, hè? Zo is het. Dankjewel. CC Halfbad staat alweer gewaagd. Een club die al heel veel jaren meedoet met een optocht. En 11 jaar. Dat is een jubileum. En weer een jubileum. Een jubileum. Jubileum. 11 jaar. 11 jaar.
nou kwijt? Een tweede leven begonnen. Ja. Twee mooie dames. In het paars en turquoise. Super mooi. Volgens mij zien die gewoon mooi. Hopsa, hopsa, hoi. Vogel in de kooi. Meidje lief, wat zie je er toch weer mooi. De blauwe vlammen heten ze. Oh, vlammen vrouwen. Maar nu zijn we bij de fanfare de Hoge Noot. Ik spiek even op een briefje. Carnavalsclub Mergeweer. Wel handig, ze hebben hun eigen wc meegenomen. Oh. Hoge Noot. Hoge Noot, ja. De noot is hoog. De noot is hoog, dan moet er even op de dictie. Woe. Mooi bij hen. Anno 2017. En ze hebben nummer 17. Dat is wel mooi. Dat is wel echt heel mooi. Oh. Ze wijzen ons op een klok. De klok die is ook te zien op de kar en op de grote wagen. Maar de klok hangt ook bij de paal. Voor het Ja, dat staat mooi bij in. En die hangt er dan dus al een paar dagen, denk ik. Wij staan al een tijdje klaar voor een mooi jubileumjaar. Alweer een jubileum, hè? Zeker. Mooi begin. Hoeveel keer 11 zou het? Lucas. We vragen het gewoon kom eens even. Lucas, hoeveel keer 11 zijn jullie bij elkaar? Hoeveel keer 11? Hoeveel jaar bestaan jullie? Ik dacht zo'n 10. Ja, 11 dan. 11 dan op zijn minst. Eén keer 11. Eén keer 11. Eén keer 11. En de rest moet er nog bij komen. De rest moet er nog bij komen. Nou, ga jij wel regelen. Ik dacht 1 keer 11. Nou, gefeliciteerd dan. Maar ik denk, gaat wel een beetje lastig. En Ik spreek je er later nog wel een keer over. ja, is goed. Wat gezellig dat jullie ook zijn. Ah, jij moet er door. Oh ja. Hey, succes hè. Jij ook. Dankjewel. De Colorado-kevers. Prins Tij en prinses May. We
idee. Genneps dialect. Genneps dialect. Ja, maar wij kunnen dat niet zo heel goed. Maar die Prins thuis wel. Prins thuis zeker wel. Ja. Echte Gennepenaar. Ja. En die weet hoe dat werkt. Ja, met de paplepel. Paplepel ingegeven, ja. Zo, die wagen gaat op en neer. Die hebben nooit zat. We pakken het wild aan dit jaar. Sorry, ik praatte er doorheen. Wat zei je? Ik zei, wij pakken het wild aan deze dag. Wij scoren met Hakka Carnaval. En ook Club Carnavalesk. Die zien er echt al vele jaren bij. Die zijn er ook al lang bij. Volgend jaar hebben ze een jubileum, als ik me niet vergis. Gelijk met de Alderade.
belangrijk. Ja, daar zitten dan. Wie zat er meer? Dit is een beetje je best, man. Oké, zeg door. Ja, ik doe mee. Dat is goede meenemen. Niks achterlaten. Ik achterlaten. Wil je me inhouden? Even inhouden maken. Welcome to our tropical island. Een wagen uit Beugen. Het is echt een enorme wagen. En natuurlijk lampjes, want Boxmeer is dichtbij. Die gaan natuurlijk wel meedoen met de lampjesoptocht in Boxmeer. Nou, Ja, daar hier hebben is ze het ook mooi. behoorlijk wat werk aan gehad, denk ik zo. Er zit heel wat hout in, hè? Jawel, hè? Met de crisis in ons land vertrekken wij naar de andere kant. Keep our beach clean. Pas op, vallende kokosnoten. De bikinigroep, nou ze hebben allemaal wegwijsplaatjes, maar een beetje naar rare bestemmingen. Nou, de kloten, die kant op. Daar zijn de Nierskneuters. Twee jaar lang gewacht heeft ons heel wat kunstenaars gebracht. Allemaal kunstschilders. Ja, als je thuis in lockdown zit en je kunt niks, dan ga je nieuwe hobby's ontdekken, hè? Tenminste, dat vermoed ik. Nou, als je die schilderijen bekijkt op de wagen, die zijn volgens mij echt voor de kinderen geschilderd. Er lopen ook heel veel kinderen mee. De prinselijke lange toffel. Ja, daar kon niet uitblijven. Daarvoor, ik weet niet of die erbij horen met deze dames in het rood en in het zwart, die er ook mooi uitzien. Volgens mij is dat een groep apart, maar dat weet ik niet zeker. Nou, die lange tafel, daar schuif ik graag aan. Dat ziet er goed uit. Ja, dat ziet er heel goed uit. Oh, dankjewel. Oh. Hey, mag ik je wat vragen? Vind jij het leuk om mee te doen? Ja. Heb je al veel snoepjes uitgedeeld? Ja. Hoeveel denk je? Misschien wel 100. 100? Oh jee. Heel veel plezier. Ja. Ja, dit is aanhang van Prins Joris, dat kan je niet missen. Niet anders. Zo'n mooi kleurrijk. Oh. Ging alleen zo snel voorbij, ik heb ze amper kunnen zien. En nu zitten we in één keer in Elfenland. De Raad van 11.
van prinses Niki zelf. Van Niki Nui natuurlijk, van de lange tafel. En net zagen we al een lange tafel. Net zagen we al een lange tafel. Ja, de lange tafel is natuurlijk niet voor niks. En de lange tafel is natuurlijk, ja, het atelier, het textielatelier van de zusjes Nui. Niki en Daphne, de prinses en zus. Kijk, daar heb je volgens mij Daphne. Fruitige groeten van prins Joris ten Hulste. Ja, prins Joris is kok en die heeft heel veel met fruit en groenten. Hoe dat precies zit, weet ik niet, maar hij schijnt een ontzettend goede kok te zijn. En daar Niki denk ik maar altijd blij mee, want hij kookt graag een lekker hapje. Ja, daar komt prins Joris zelf en prinses Niki. En natuurlijk vliegen de snoepjes in de grond. Dat hoort zo bij de laatste wagen. Het was echt een mooie optocht. De snoepjes en confetti vliegt nog in het rond. De kinderen erachteraan. U heeft gekeken naar de Gennepse optocht 2023.